Meten is weten. Dat geldt ook voor natuurbeheer. Hoe weet je nou of bijvoorbeeld de gladde slang of de zandhagedis baat heeft bij de gekozen aanpak? Heel simpel, door te tellen. En we proberen natuurlijk een beetje in de gaten te houden van wat levert dit nou allemaal op. Ja. Naast dat je het kunt zien. Maar wat leeft hier? En daarom hebben we op verschillende plekken dit soort platen weggelegd. Het meeste wat je eronder aan zult treffen zijn mieren, torretjes. Ja. En als je geluk hebt gaat er een zandhagedis onder zitten, een levendbarende hagedis, een hazelworm of ultiem de gladde slang. Okay. Echt een beetje het zeldzaamste reptiel wat we hier hebben. Ja. Wat denk je, hebben we geluk? Ja, we hebben geluk. Jongens, ja. Een hazelworm. Zo. Hij heet hazelworm, maar Ja? het is een hagedis. Oké. En hij heeft geen pootjes. En die heb je niet speciaal voor tv neergelegd, hè? Nee, want zo werkt het niet. Dat laat zich niet sturen. Oh, nou, hier ben ik wel content mee. Dat is mooi zeg. Ja, hier doe je het voor. Ja. Je ziet ook dat dit werkt. Ja. En dat dit gewoon habitat is, leefgebied, voor dit soort soorten. Nou, hier eens kijken dan. Eens kijken. Zal niet 2 keer raak zijn, denk ik. Ik ga er vanuit van niet. Kijk, dit is het gemiddelde beeld wat je aantreft. Ja. Gewoon een lege plaat. Het is een beetje zoals bij een kraslot, hè? Ja. Meestal geen prijs. Hoeveel van die platen liggen er samen en verdeeld over alles? Hoe ver uit elkaar Ik denk 75 van deze. Ja. En ook nog een keer 75 of 125 van die tapijttegels. Dit is een iets primitievere vorm van onderzoek. Ja, gewoon Dit waren gewoon tapijttegels neerleggen en in de holtes eronder. Ja. Kijk, het leeft wel. Ja. Het krioelt van de mieren. Krioelt van de mieren. Ja. Kijk, en je ziet wel, we hebben hier heel veel berk, hè? Ja. En als je naar zijn gang laat gaan, wordt het bos. En dan willen we nog wel eens een paar eruit trekken om dat te voorkomen. Maar ja, met deze lukt dat. Ja, maar met die grotere niet, hè? En met deze lukt het ook al niet meer. proberen, hè? Probeer maar eens. Ja. Nou, nee, daar moet toch wat anders mee gebeuren. Ja, en wie roepen we dan? Een klein kraantje met een grijpbek. Ja. En als die allemaal een beetje van dit formaat zijn of iets groter, dan rijdt hij hier doorheen. En dan plukt hij zo in een halve dag het hele stuk een beetje kaal. Ja. Kijk, daar zit er eentje. Oh ja. En weg is die. Wat was het voor een Dus, hagedisje? ik dacht even in snel te zien een levendbarende, maar bij nader beschouwing is het een juveniele zandhagedis. Dus dat is een zandhagedis van vorig jaar. Nou, de laatste poging. Nee, ook hier helaas niets te zien. Ja, 2 keer raak. Ik schat zo'n 20 keer niks. Wat zegt dat over het gebied? Over jullie werk hier? Ja, deze ene keer controleren zegt eigenlijk niks. Maar wat we met die vrijwilligers doen, dat ze echt meerdere keren in het jaar gaan controleren, dat zegt wel wat. Want het kan best zijn dat nou de weersomstandigheden net niet goed zijn. Ja. Dat ze toch te koud vinden en nog even wat meer naar onderen gaan. Maar zij komen echt, de hele periode dat die dieren actief zijn, komen zij hier ook. En hebben toch heel snel, eigenlijk alle reptielen die ze hier konden vinden, hebben ze aangetroffen. Dat is belangrijk om te blijven doen. Ja, gewoon blijven doen, blijven volhouden. En dat is meestal met monitoren en inventariseren, blijven volhouden.